Hallo en wederom welkom bij onze wekelijkse Bijbelstudie. Ik ben Hans Rekker en ik heb vandaag de gast broeder Robert Guldenmeester. Welkom Robert. Dankjewel Hans. En wij gaan de 18e les doen van Sabbat 2 november 2024. Die gaat over groei in kennis. Nou, we gaan kijken welke kennis in deze les is. En vooral eindigen we nog een keer erbij de hele cirkel rond dat we die kennis hard nodig hebben. Nou, voordat we al die wetenschap gaan bekijken, gaan we eerst een stil gebed doen met broeder Robert. Trouw Vader, komen voor troon uw genade om ook weer zeker te vragen voor het doornemen van de les. Dat we ook de juiste dingen mochten spreken, dat het ook in de hart kan worden opgenomen door de kijkers. Dat het ook tot de zegen mag zijn. Ik vraag niet te verdiend hebben, maar in de naam van Jezus. Amen. Amen. Laten we even toch praten over de titel Groei in Kennis. Hoe heb jij dat geïnterpreteerd? Ja, dat gaat niet over kennis, aardse kennis zoals wetenschap, zoals je leert in de universiteit. Maar dit gaat over kennis van God. Juist. Het karakter van God. Ja. Het is echt gegrepen uit 2 Petrus 3, vers 18. De groei in de genade en kennis van onze Heer. Ja. Daar hebben we de tekst gelijk te pakken. Nou, dan hebben we het gelijk al bijna de hele les al betiteld. Want de hele les gaat over dat we onze kennis mag groeien, dat we meer van God begrijpen. Ja. En uiteindelijk is er niemand op deze aarde die God echt kan begrijpen. Nee want hij heeft dusdanig bevattingsvermogen, hebben we gewoon niet. Hè? Maar we kunnen wel steeds meer zicht daarop krijgen. Vorige les hadden we meer inzicht in die boodschap kunnen krijgen, inzicht in de waarheid. Zo kunnen we ook meer kennis van God krijgen. En het mooie vind ik, als je kennis van God krijgt, dan krijg je meer kennis over zijn liefde. Meer over de liefde van Jezus. En dan ga je het offer wat hij voor ons gebracht heeft nog meer waarderen. Er is een Nederlands spreekwoord, hè? Alles wat aandacht krijgt, groeit. Mm-hmm. Dus als we aandacht geven aan de Heer, dan groeit onze kennis ook. Ja. Nou, en dan hebben we nog een andere, het mooie is, de Heilige Geest zorgt er ook voor dat je die kennis krijgt. Nog een keer. Als je de aandacht aan geeft. Zou jij de inleiding toch willen lezen? Want ik vind een paar dingen mooi erin. Zolang is je ook niet. Zou je hem weer helemaal willen lezen? De enige manier of wat je ook nog de tekst wil horen? Nee, gewoon precies de hele inleiding is mooi. Maar groei in de genade en kennis van onze Heer en zaligmaker Jezus Christus. Hem zij de heerlijkheid, zoals nu als in de dag van de eeuwigheid. De enige manier om standvastig te blijven is dagelijks vooruitgaan in het leven met God. Ons geloof neemt toe als het in de strijd met twijfel en tegenslagen de overwinning behaalt. Ware heiliging gaat steeds verder, is progressief. Als je groeit in genade en kennis van Jezus Christus, grijp je elke kans aan en maakt gebruik van elk voorrecht om meer te weten te komen over het leven en het karakter van Christus. Ja. Wat ik hier een paar dingen wil uithalen, toch is, je moet er dus iedere dag mee bezig zijn. Ja, dat is best lastig als je gewoon een druk leven hebt. Maar ja, de Heer vraagt toch dat je even tijd neemt voor Hem. Ja. Dagelijks vooruitgaan in het leven met God. Dus je gaat met Hem op stap. Je begint de dag ermee, je sluit de dag ermee. En bijvoorbeeld van Daniel weten we ook dat je kan ook nog een keer een moment midden op de dag pakken dat je even tijd voor God neemt. Dat is best lastig, hè, in ons huidige onze maatschappij. Maar de moslim doet 5 keer per dag. Ja. Ja. En Daniel geeft ze op van 3 keer per dag. Dus ja, dan doen we 2 keer minder dan de moslim, zeg ik er maar even dan. Hè. Ja, goed, maar het mag altijd meer dan 2 keer. Het mag wel meer, nee, het mag altijd meer. Hè. En dan zien we ook, als we dat doen, gaan we groeien en komt er een progressie in onze kennissen. Wij moeten tijd investeren. Nou, dat is best wel schaars in de huidige westerse maatschappij, maar toch. Laten we daar belofte doen. De eerste vraag gaat over een drievoudige verbinding. Dus welke drievoudige verbinding van goddelijke liefde toonde Jezus aan zijn discipelen? Ja, dat is, als je die tekst erbij pakt, is dat niet helemaal helder. Het is best lastig, hè? Ja. Ja, en de opmerking gaat er toch wel wat concreter. Ja. En dan lees ik even voor. Alleen door zo'n gemeenschap, de gemeenschap van geest en hart met hart, van het menselijke met het goddelijke. Ja. Dan zie je 3 dingen ontstaan. Dus geest met geest, hart en hart, en het menselijke met het goddelijke. Ja, dat heb je mooi gezegd. Ik heb hem ook zo uit de opmerking, ik kan het makkelijker pakken. Als je nou deze tekst pakt, hè, van Johannes 17, dan weet je dat het hoge priesterlijk gebed is. En Jezus zegt hier eigenlijk, in vers 26, daar eindigt hij dat gebed mee. Mm-hmm. Hij zegt dan, ik heb uw naam bekendgemaakt, en zal die bekendmaken, omdat u mij lief gehad hebt in hen, en ik in hen. Als je daar wat even je vrije gedachten over laat lopen, dan begrijp je, oké. Dus Jezus zegt, ik ben in de Vader geënt. Ja. Wij met z'n tweeën.
En dan heb je een drievoudig, en dan een relatie met de Heilige Geest samen naar ons als mensen. Ja, een soort van driehoek. Ja, dan heb je dan een drieverhouding. Ja, precies, op die manier zou je erachter kunnen komen. Nou, dat is ook een gedachte die bij Johannes 17 naar voren komt door het hogepriestelijk gebed. We gaan naar de tweede vraag. Hè. Wie brengen nou de volgelingen van Christus naar voren aan de wereld? En dan komt het voorbeeld van Paulus die in Athene komt. Ja, en hij wist dat ze God niet kenden, dus dan was het voor hen een onbekende God. Dus hij komt daar het nieuws brengen van een onbekende God. Ja. Maar van ons is het natuurlijk niet onbekend. Nee. Want hij heeft ons verlost, zoals in de opmerking ook staat. Precies. Ja. Nee, Paulus, het bijzondere aan Paulus is, hij gaat alleen naar Athene. Meestal trok ze met z'n tweeën. Mm-hmm. We kennen de verhalen van Paulus met Silas en Paulus met Timotheus. Hè. Dat weten we. Maar hier is hij alleen in Athene. Ze zullen later bij hem komen. En dan loopt hij echt een beetje te dwalen. En hij zoekt eigenlijk een aanknopingspunt. En dat is wel een mooi voorbeeld. Hè? Dat als jij, we komen als met mensen in gesprek. En dan denk je, ik zou best iets willen vertellen over de waarheid. Maar hoe doe ik dat nou? Ja, wat is een aanknopingspunt? Wanneer begin je nou erover? Hè? Ja. Dus dan bid je er vaak van voor. En soms lukt dat. En soms denk je, dan is het gesprek over. En denk je, oké, het is me niet gelukt. Nou, dat is wat Paulus hier ook zo doet. Wat is nou mijn aanknopingspunt? En dat kan bij ons allemaal anders zijn. Als mensen het hebben over het weer, dan kun je zeggen, ja, ik ben iedere dag blij, want ik geloof dat de Heer voor zijn kinderen zorgt, op die manier. Ja. Of als het gaat over de ellende in het Midden-Oosten, ik noem het bewust ellende in het Midden-Oosten, want dat is het echt. Dus ja, het is heel vervelend, maar het is wel in de Bijbel voorspeld. Weet je, zo kan je dus op die manier dat doen, dan kunnen wij de onbekende God, zeg maar, zonder toch aan de mensen bekendmaken. Ja, ja, de mensen te brengen naar hun onbekende God. En het mooiste is natuurlijk dat mensen zeggen van, waarom ben ik zo aardig tegen me? Oh, ja, dat is wel een goed compliment. Ja, dat is een mooi compliment. Zeg, ja, nou, omdat ook Jezus is voor mij gestorven en dan kan je zeggen, en dat wil ik graag doorgeven. De liefde van God. En dan, als je dat zou zeggen, nou, er zijn dus redenen genoeg, zeg ik maar even, om een manier te vinden om de onbekende God, want Jezus is als naam niet onbekend, de mensen vloeken de hele dag en roepen zijn naam aan, die is niet onbekend, maar wel wat hij doet. Want ben gezegd, zijn bloed, wiens bloed, ons heeft verlost, wiens leven ons heeft geleerd, de moeite zijn een ziel en verzadigd worden. Ja. We gaan naar de derde vraag, Robert. Wat gebeurt er als we van God verkregen kennis, want dat is het, hè, we gaan groeien in die kennis over God, hè. Als we er eigenlijk niks mee doen, niet wordt gekoesterd, dat staat. Ja, dan is ons gewaarschuwd, dan wordt ons lot bezegeld van onze ziel. Ja. En dan zullen worden gewogen en het licht worden bevonden. Dus dat betekent, we zullen worden beoordeeld, geoordeeld. En het is niet genoeg. Ja. En dat is dus een doodsoordeel. Ja. Ja. Want de Romeinen, Paulus zegt hier, ze hebben God gekend, maar ze hebben hem niet verheerlijkt. Ja. Dat is natuurlijk heel triest als je dat ook denkt, oké. Dat zijn ongelovige mensen. Nee, dat zijn mensen die God kennen. Die begrijpen echt hoe God in elkaar zit. Het verlossingsplan in elkaar zit. Maar ze zijn verdwaasd in hun overwegingen. En hun onverstandig hart is verduisterd. Ze hebben er dus geen licht toegelaten. Dat is eigenlijk wat er staat. Ja, en er staat ook verwaarloosd. Dat betekent, je hebt het. En als je iets hebt en je koestert het niet, dan ga je het verwaarlozen. Ja, nou, wij hebben allebei een tuin, hè? Ja. Nou, dan zijn we niet echt een tuinman, hoor. We allebei, maar we hebben allebei een tuin in ieder geval. Als je daar nou het hele jaar niks mee doet, hoe ziet je dan in de herfst eruit? Wat is een natuurtuin? Ja, ik vind dat heel mooi, het wordt gewoon een wildernis. Ja. Het wordt een zooitje eigenlijk, toch? Ja. Nee, dat begrijpt iedereen, hè? Als je in de tuin een hele seizoen niks aan doet. En dan in de herfst, dan ziet het er niet uit. Nee. Dus nou, verwacht dan ook niet hoe je relatie met God, hoe dat eruit ziet. Hè? Als je een seizoen er niks aan doet, laat ik het maar zo zeggen. Dat verwildert in de natuur tenminste. Ja. Ik vind het mooi. Die verwildering vind ik wel mooi. Als je wil geen verwilderde relatie met God hebben, dat zeg je eigenlijk. Nee, dan is er eigenlijk geen relatie meer. Nee. Maar we kunnen het over heel veel andere mensen hebben, maar de opmerking gaat eigenlijk over ons, hè? Ja, het lot van uw ziel, maar het is toch om ons gesproken, dus onze ziel wordt beoordeeld. Ja. En wij mogen hopen dat het niet wordt het licht bevonden. Ja, ja. Dus dat heb je dus als je je zonde koestert, of het goed praat. Ja, ik ben maar een mens, hè. Hallo, moet kunnen. Ja. Eén keertje dan, hè. Ja, ik weet dat het niet goed is, maar ja, kan er één keertje kwaad. Ja, maar Jezus is ook een mens.
Hij was mens persoon en toch deed hij het niet. Precies. Hij is als mens geboren op deze aarde. Zonder zonde. Ja, en de laatste zin in de opmerking staat nog. Vrede en vergiffenis zullen u voor eeuwig worden ontzegd. Dat betekent dat er geen vergeving meer is en dus ook geen redding. Als je moedwillig het weigert. Hè? Ja. Ja. Ja, dat, daarom is de waarschuwing is aan u en mij gericht. En ik ga ook vanuit iedereen die kijkt. Dat je in ieder geval het godsbesef hebt. Dat je weet dat Jezus voor je gestorven is. En als je dat dus ontzegt, dan zou het dus vreselijk zijn. Want dat betekent eigenlijk dat je je afkeert van God. En dan is vergeving heel ingewikkeld geworden. Gelukkig is er altijd hoop en redding. De Heer blijft aan je hart wel kloppen, hoor. Maar niet eeuwig. Op een of andere gaat de deur dicht. Hè? De vierde vraag zegt nou, oké, wat is nou het fundament van ware kennis? Hè? Want gaat deze les gaan over kennis. De Bijbel, Gods woord, is het fundament. Absoluut. En als we het hebben over hoe wij moeten leven, dan moeten we even kijken naar de wet. Ja. En als we naar de wet kijken, dan weten we ook wat mag en wat niet mag. En wat niet mag, is overtreding van de wet, is de zonde. Ja. Ja, ik kan het niet beter uitleggen. Ik denk dat je het mooi samenvat op die manier. Want kijk, de hele wereld wil best wel dat je iemand niet dood mag maken. Ja. Iedereen weet ook wel wat overspel is. Niet voor niks lopen met een stuk en zeggen, dat wil ik niet. Stelen. Nee. Allemaal je vader en moeder eren. Dat is allemaal van. Dat aardig zijn tegenover de naaste. Dat is allemaal best wel logisch. Ja. En vloeken weten mensen ook wel dat het eigenlijk niet kan. Weet je? Dus dan, maar nu komt er wel heel belangrijk iets in deze wet. En dat is dankzij de wet, weten we het. Daar staat, Paulus zegt net, hè, de zonde heeft geleerd, u zult niet begeren, staat er. En ik zou ook niet geweten hebben dat begeerte zondig was. Nou ja, nu weten we, dat begeren is een ingewikkeld iets. Maar wat gaat het over in de wet? Het begeren wat van een ander is. Ja. Ja, en dat gaat niet alleen over een vrouw, of jouw vrouw, of jouw auto. Denk ik, ja, je hebt al een hele mooie auto. Eigenlijk vind ik dat ik daar. Eigenlijk vind ik dat ik er meer recht op heb dan jij. Eigenlijk heb ik er meer verdiend. Dat is begeren wat van jou is, hè? Dat is dat wat van je naast is. En zo zie je dat, daar komt er van kwaad. Dan kan diefstal uit voortkomen, dan kan overspel uit voortkomen. Al die dingen. Ja. En boze gedachten. Ik denk, ja, waarom verdient hij nou meer dan ik? Want ik werk harder voor en hij niet. En nou ja, weet je wel, ik heb een hoger diploma en hij. Zo werken al die dingen samen. En allemaal met begeerte te maken. Ja, maar goed, daar komen wel de daden uit voort. Precies. Want dat zegt Jezus zo mooi. Als je het met je ogen ziet en wil, dan komt de daad vanzelf wel. Hè? Ja. Ja. Als je naar het midden van de opmerking gaat, dan staat, als de wet zich alleen uitstrekt over het uiterlijk gedrag, zouden mensen niet schuldig zijn door hun verkeerde gedachten, verlangens en plannen. Maar de wet eist dat de ziel zuiver is. Ja. Dat is natuurlijk heel lastig. En David, groene psalmist en man naar Gods hart, besefte dat ook, dat hij in de fout ging omdat hij verkeerde gedachten kreeg. Dus hij zegt niet van niets, geef mij een rein hart in Psalm 51. Ja. Want hij keek naar Bathsheba en dacht, wow. Dat is het beheren. Als hij nou had gekeken van, wat een mooie vrouw, dat mag, hè. Ja. Want dat mag, je mag. Dat is een oordeel. Ja, dat is een mening gewoon. Ja. Als je een mooie auto ziet, denk ik, mooie auto. Maar niet dat ik wil hem hebben. Maar hij dacht, die vrouw wil ik ook hebben. Terwijl die vrouw ook van een ander was, niet van hem. Nou. Maar besef is er gekomen, en dat is belangrijk voor ons, hoe houden we onze ziel rein. Ja, de Heer zegt niet voor niks, door reine gedachten. Ja. Dat is moeilijk. Dat is moeilijk. Hij zegt ook, zoals de gedachten en gevoelens in overeenstemming zijn met de maatstaven van liefde en gerechtigheid. En dan gaat het niet over menselijke liefde, maar dan gaat het over christelijke liefde. Ja. Ja. Het is misschien best raar voor je misschien, hè, maar bij ons in de gemeente, in onze lokale gemeente ook, dan zeggen soms onze gemeenteleider, ik noem bewust zijn naam even niet, zeggen van, ik hou van je. Hè, broeder Lambert Thomas is dat in dit geval. Die kan dat echt zo zeggen. En daar ben ik altijd blij mee, want dat betekent dat hij daadwerkelijk van je houdt als broeder. Mm-hmm. En dat is heel wat anders dan de mannelijke liefde van homo's. Ja, ja. En die gedachte zou überhaupt niet meer opkomen bij broeder Lambert. Maar nee. Hij meent het oprecht als hij dat zegt ook. Hè? Dat is het mooie. De vijfde vraag is, waardoor schaamt iemand zich? Als die geen kennis van God heeft. Ja. En dan zegt Paulus nog achteraan, tot beschaming zeg ik u dit. Hij had dus ook een beetje plaatsvervangende schaamte. Hij schaamt zich ook al voor hun onkennis. Ja. En dan is de volgende stap, dan zouden we ons af en toe moeten schamen dat we er niet over vertellen. Want heel veel mensen
weten de liefde van God niet. En ja, als je het niet vertelt, dan weet je het ook niet. Hè? Of niet uitleeft, hè? Want dat is de volgende stap. Dus het uitleven. Door de mate staat in de opmerking van zijn genade, die aan de menselijke helper gegeven is, hoeft niet één de hemel te missen. Dat is mooi, hè? Ja, daar staat ook achteraan. Volmaaktheid van karakter is bereikbaar voor iedereen die ernaar streeft. Je moet ernaar streven. Ja, en dan bereik je dus dat je zelf niet, maar door de toegerekende en verleende gerechtigheid krijg je het. Hè? Ja. Ja, dan word je door zalig gemaakt. De zesde vraag zegt, wat zou iemand nooit moeten doen? De eeuwigheid uit het oog verliezen. Ja. Ja. En niet één worden met de wereld. Want als we gelijkvormig worden aan de wereld, dan zijn we verloren. Ja. We moeten zien op Christus. We moeten Christus leren kennen. Ja. Dat is zijn karakter. En Paulus schrijft in de Galaten nog eigenlijk nog een hardere boodschap. Hij zegt, oké, er is een tijd geweest dat je God niet kende. Maar dat is niet erg. Maar nu ken je God wel, zegt hij. He, nu u God kent. En als u wil terugkeren naar die zwakke en arme grondbeginselen toen u God niet kende, dat is een ramp, zegt hij eigenlijk. Ja. Dus als u deze video kijkt, dan bent u nu op de hoogte dat God er is en dat Jezus de Zoon van God is die voor ons allemaal gestorven is. En dat zegt Paulus, pas op dat je niet terugvalt. Ja. Dat je niet teruggaat naar die tijd dat je doet van, ja, maar ik wil even terug naar mijn oude ik. Nee, dat ik wil even terug toch naar die... Ja, even dat ik me niet schuldig voelde als ik iets verkeerd deed. Want dat is natuurlijk wat er gebeurt. Als je enig met iets verkeerd doet en je merkt dat, dan voel je je schuldig en voel je je zondig. Dat is geen fijn gevoel. Nee, dan ben je weer een verliezer. En dat wil je niet graag. Terugslag en dat geeft weinig energie om het weer beter te doen. Ja. Maar goed, hoe komt het nou dat we dan terugvallen af en toe? Omdat we toch naar die wereld kijken en denken, ziet er wel mooi uit. Ja. Glitter en glans lijkt het allemaal soms aan de buitenkant. Maar ja, we moeten niet zo bezig zijn met wat op de wereld gebeurt. We moeten vooruitkijken naar de eeuwigheid. Precies. En dus we zijn hier maar tijdelijk op aarde, met het oog op de eeuwigheid. Ja. Eerste zin van de opmerking zegt, waarom worden wij als beleidende christenen zo gemengd en vermengd met de wereld, totdat we de eeuwigheid uit het oog verliezen? Ja. Ik vind het nog steeds een prachtige tekst in Hebreeën 11, hè, waar de galerij van alle geloofshelden staat eigenlijk. Hè. En dan komt Abraham aan bod. Nou, Abraham is in ook het islamitische geloof een geloofsheld. Hè? Dat is mooi. En het mooie is wat zegt Paulus erover. En Abraham woonde in tenten. Ja, niet in paleizen. Hij was een rijk man. Ja. Als je 300 bedienden hebt en zo, dan heb je een rijk man. Dus hij kon het zich permitteren om een huis te bouwen. Maar er staat Paulus schrijft erbij, omdat hij zijn oog had laten, was gericht op het eeuwig vaderhuis, op het nieuwe Jeruzalem. Ja. Dat hij daar mooi zou wonen. Dat is het mooie voorbeeld. Hè? Als je naar boven richt, dan denk je, ja, dat maakt het aardsam niet zoveel uit. Nee, dat is tijdelijk. Ja, dat is tijdelijk. We gaan kijken of we de cirkel rond kunnen maken in de zevende vraag. Wat is nou het grootste verlangen van een christen? Ja, zoals in Hesea staat, we zullen naar jagen om de Heer te kennen. Ja. En als je de Heer weet kennen, dan heb je de kennis van de Heer. Ja. En van zijn karakter. En dat moet het doel zijn, van groei in kennis. Ja. Dat is mooi, hè? En Hosea beschrijft het heel mooi. Het is een beetje zoals het land snakt naar regen. Zo krijg je ook de regen van de Heere. En we geloven dat regen ook een symbool is van de uitstorting van de Heilige Geest. De vroege regen en de late regen. Daar heeft Hosea het in dit geval ook over. Dat je dan die manier nog een beter inzicht krijgt in de kennis van God. Ja. Door de Heilige Geest. En dan staat er een opmerking, het zal niet lang duren. Of we zullen hem zien, wie onze hoop op het eeuwige leven ligt verankerd. Jezus komt weer. Zeker. We zijn zevende dag zat voor het is. We geloven in zijn spoedige wederkomst. En dan mogen alle oog zal hem zien. Tenminste, die leven dan, hè? Op dat moment. Ja. De doden staan niet uit. Die doden die niet, maar ieder oog zal hem zien. Dat is dat mooie, de verlangen wat we mogen hebben. Heb je iets over de overdenking nog, Robert? Ja, de liefde van Christus is progressief. Mm-hmm. Door voortdurende inspanning zult u groeien in de kennis van God. Het gaat niet vanzelf. Nee. En we moeten groeien. En dat doe je door een inspanning te leveren. Ja. En de geest kan er ook bij helpen. Het is niet zo dat we alles zelf moeten doen, maar we moeten wel de motivatie hebben. Nee, we kunnen de parallel mooi waar we allebei aan sport doen. Hè, zeggen, je kan, jij loopt hard, ik doe wat anders nu, maar mijn knie wil niet meer. Je gaat 5 kilometer niet vanuit niks hard lopen. Nee, dat kost wat opbouwen. Dat kost opbouwen, precies. Ja. Nee, dat zeg je heel goed. Dus kijk, iedereen kan met een beetje gezondheid 5 kilometer hard lopen. Hè. Dat duurt, als je niet te gek doet, 1/2 uur over ongeveer.
Maar dat duurt niet de eerste week. Nee. Ook niet de tweede week. Dat duurt een maandje tot 6 weken voordat je zover bent zelfs. Ja. Maar dan kan je het ook. Dat is een progressie. En dat is het geloofsleven ook. Hè? Je hoeft niet in 1 keer een heilige te zijn. Maar je moet wel vooruit gaan. Iedere dag opnieuw. En dat is de boodschap. En als je teruggaat, ga je er 2 vooruit, eentje terug. 2 vooruit, eentje terug. En dan blijft er ook progressie in zitten. Ja, ja. En op mijn laatste zin in ter overdenking. Leg uw hand in de hand van Christus en zeg, leid mij, bewaar mij, zegen mij. Dat is mooi, hè? Daarmee laat je ook je afhankelijkheid zien. En dat je ook geleid mag worden. Dat je handen in de handen van Jezus legt. Ja, precies. Het is niet zo'n ingewikkelde les. Maar het is wel een les waar we mogen zijn, die je aan het denken weer zet. Omdat het gaat over jezelf. Het gaat even niet over de buitenwereld. Soms gaat het over ongelovigen. Maar meestal gaat het over de gelovigen die de kennis van God hebben. En de Heer zegt, ik wil dat je erin groeit. Iedere dag opnieuw. En als het even tegen zit, dan begin je opnieuw. Maar leg je handen dan in de handen van Jezus. Onze wens is ook dat u die stappen mag zetten door iedere dag opnieuw aan Jezus over te geven. Zodat we daar mogen groeien in de kennis van onze hemelse verlosser. Dat is onze wens en gebed. En graag zien we volgende keer weer.